ben begonnen als department manager logistics. Na enkele jaren administration manager en ik nu store manager. Dus het is toch vrij uniek dat je dat in een bedrijf kunt krijgen, dat je van op de vloer eigenlijk doorgroeit tot aan de top van de winkel. Vous avez le Toshiba ici qui est un petit peu plus grand. Je suis rentré en 2007 chez MediaMarkt. 6 mois après, je suis passé assistant manager dans le rayon informatique, chose que j'ai faite pendant 2 ans. Après cette période-là, on m'a proposé le poste de manager dans le rayon entertainment. Et donc à ce jour, je suis manager TT plus fototelecom. Je hebt er natuurlijk ook nog zonder displays, bijvoorbeeld hier. Ik ben begonnen in 2002, eerste MediaMarkt België, 13 jaar geleden, als eerste afdelingsleider witgoed. En dat heb ik gestart de eerste week. Na een week stond de winkel gewoon leeg. Dat was zo, iedereen moest die winkel zien. En na een week moesten we gewoon alles opnieuw bestellen. Ik ben eigenlijk opgebeld geweest door een headhunter voor ik bij MediaMarkt begon. En die vroeg mij of ik geïnteresseerd was als gerant van een grote winkel. En ik had toen gezegd, kijk, een grote winkel, als dat iets is gelijk een MediaMarkt, dan ben ik geïnteresseerd. En toen is er eigenlijk een stilte opgevolgd, want het was voor MediaMarkt, maar jij mocht het niet zeggen. Au niveau des stickers, c'est collé partout. Je suis rentré chez MediaMarkt il y a 10 ans maintenant, donc d'abord comme vendeur informatique pendant 2 ans. Ensuite, j'ai pu faire mes preuves en tant qu'assistant sur le rayon jeux vidéo. Puis manager fototelecom et pour l'instant manager informatique. Ik ben in september 2002 begonnen in Antwerpen, onze eerste MediaMarkt in België. En ben dan beginnen werken als afdelingsleider in de dienstnaverkoop van onze MediaMarkt in Hasselt. Om zo dan in 2008 in het hoofdkantoor te beginnen als trainer van de ICT-afdeling. Vanaf de eerste winkel was er genoeg groeingsmogelijkheden. Dus ik ben echt wel heel content van hetgeen dat je kan realiseren. Ik begin binnenwerken bij MediaMarkt zo'n goede 10 jaar geleden. Mijn eerste winkel was Oostakker als vormingsstage. En dan ben ik begonnen in Place Saint-Lambert. Daarna Hasselt als store manager. Dan 5 jaar concept manager. En nu doen we terug met de voeten in de modder. De job zoals hoort te zijn als store manager. Dis Christelle, est-ce qu'on a des nouvelles du client pour le pick-up du webshop? C'est clair dans ma carrière, mais chez MediaMarkt en général, que si on s'investit, si on est concerné par ce qui se passe et qu'on a envie d'apprendre, il y a énormément de possibilités. Toen, dat was echt helemaal het begin, dan waren we echt gefocust op het feit dat we de merken hadden, de beste prijzen, een heel groot assortiment, innovatie. Dat was echt MediaMarkt. Wij waren eigenlijk als MediaMarkt een heel snel groeiend bedrijf. We openden winkels vol een bak. We groeiden, we kwamen snel de nummer 1. Meneer, ik heb een vraagje. Ja. Ik ben geïnteresseerd in dit toestel. Ja. Kan u mij nog de verschillende kenmerken uitleggen daarvan? Tuurlijk. À l'époque, la base du concept de MediaMarkt, c'est que les produits sont présentés sur palette puisqu'ils sortent directement du stock et que les gens l'emportent. De nos jours, c'est presque plus possible. Il faut des services autour, il faut de l'activation de produits, ne fût-ce que pour les tablettes, les smartphones. Il faut qu'on soit présent dès le départ du produit pour qu'il puisse fonctionner. Vandaag is het heel anders. Het is niet meer afwachten, het is eerder proactief naar de klant toestappen. Moi, ce qui m'a le plus marqué dans l'évolution de MediaMarkt sur ces 8 dernières années, c'est l'évolution du poste de vendeur, assistant et manager. Car sur les 8 années qui sont passées, on a reçu beaucoup plus d'aide au niveau des outils, au niveau des formations pour devenir beaucoup plus complet qu'avant. Par rapport à il y a 8 ans, le poste que j'occupe actuellement et que mes collègues occupent actuellement est beaucoup plus complet et mieux fait qu'il y a 8 ans. Si on va perdre 2 rayons, on va regagner au moins 1,5 en plus, donc ça posera aucun problème. Ondertussen hebben we natuurlijk wel een bedrijf achter ons die heel veel support geeft. We zijn ook veel complexer geworden in het beheer. Veel meer dingen moeten eigenlijk meegenomen worden. Maar dat is wel leuk, want dat geeft wel natuurlijk een mogelijkheid om 10 jaar lang constant dingen bij te leren, een complexere wereld te kunnen opvangen en de tijd daarvoor te hebben. Donc maintenant il est très stable, très fort, rigoureux et serviable. Ça c'est mieux, c'est sûr. Sur 10 ans de temps, l'évolution est à une vitesse exponentielle et ça veut dire que dans 10 ans, vers où on va, je pense que personne ne peut le dire. Ce qui est sûr, c'est qu'on s'oriente vers du service, parce qu'on voit que c'est ce qui va vraiment différencier d'un marché internet aujourd'hui. C'est la qualité qu'on peut faire au niveau de la vente, au niveau du service après-vente. Eigenlijk willen we dat de klant ons niet ziet als een boxmover die een woordje uitleg geeft, maar als een specialist die hem bijstaat met raad en daad. U hebt die ook beschikbaar in verschillende kleurtjes. Als u niet echt blauw bent, dan kunt u een mooie MediaMarkt rood ook nemen natuurlijk. Ja. Le magasin de demain, moi je le vois comme un magasin où on aura encore plus de services, qui sera vraiment dédié au service client, où on aura beaucoup plus de produits à tester en magasin. Ce sera moins un magasin où on doit acheter les produits, mais plus on peut les tester. U kunt met die gebruiken,
die met alles. U kunt kiezen. Groen, het is goed. En de rode... Beetje te hoog. Je moet naar de dokter. Ja. Ik moet naar de dokter. Dus ik heb zeker verlof nodig. Voor morgen moeten we zorgen dat het een commercieel lunapark wordt. Dus de klant moet binnenkomen en moet emotie ondervinden. Emotie die je vindt met een koffiecorner. Hij kan de koffie smaken, hij kan die proeven, hij kan het product dan ook achteraf kopen. We zijn 2025, dus wat gebeurt er? Ik kom binnen bij Mediamarkt en ik heb een heel leuk ding binnengekregen. Ik kan dat opnemen hier aan de ingang van de winkel. Dat is een virtual reality bril, ik kan die aandoen. Dus ik kom hier, ik wil eigenlijk een koffiemachine kopen. Koffiemachine of koffiemachine service, ik weet nog niet. Dus ik kom hier staan, ik doe dit aan en ineens ontstaat hier op mijn scherm een filmpje die uitleg geeft over wat de machine kan doen. En ik zie eigenlijk een aantal producten die gehighlight worden. Dat zijn de producten die compatibel zijn met het netwerk dat ik thuis heb, met de service die ik thuis heb. Dat is wat ik zie als toekomst. Dus we zitten eigenlijk wel degelijk in een omgeving waar belangrijk is dat we in de winkel ervaring kunnen behouden. Stel u voor, dit artikel is nog bestelbaar. Wat ga je voor die klant doen? Het toffe aan Mediamarkt is dat je je eigen zelf kan zijn, dat je werkt binnen een bepaalde structuur, maar dat je de vrijheid hebt om dingen te organiseren, om die trainingen te pakken, om mensen iets bij te brengen, om die te tillen naar een hoger niveau, waardoor dat ze zich volledig kunnen gaan focussen op die klant. Quand une personne arrive inquiète, avec beaucoup de peur dans les yeux parce qu'elle est face à un problème et qu'on arrive à le résoudre soit sur le terrain commercial, soit au niveau du service, là pour moi la mission que je veux donner à mon magasin est remplie. Que les personnes ressortent d'ici soulagées avec au moins un sourire, on aura réussi notre mission. Bon amusement, au plaisir, hein. Au revoir. J'adore ce que je fais parce que c'est très varié comme profession, c'est vraiment différent chaque jour et c'est vraiment ce qui fait que j'apprécie mon métier. Actuellement, je suis très heureux. Au vu du parcours que j'ai effectué en 5 ans, je me trouve assez satisfait et j'espère encore pouvoir évoluer et apporter ma contribution à cette chaîne que j'aime bien.